Kees. Mag ik een heel hard applaus voor Kees? Nou, daarover spreek ik wel. Toppie. Ik dacht aan vrijheid, laat ik het eens van de andere kant aanvliegen. Vrijheid van meningsuiting. Er zijn gedachten die niet worden uitgesproken. Er zijn meningen die worden verzwegen. Er zijn gevoelens die worden ingehouden. Er zijn geloven die niet worden beleden. Er zijn woorden die worden ingeslikt. Er zijn lessen die niet worden genoten. Er zijn dromen die nooit uitkomen. Er zijn wensen die niet in vervulling gaan. Er zijn verlangens die niet mogen bestaan. En er zijn volken die worden vermoord. Dat was het. En dan nog een korte. Recht en geloof. Aan de wet ontlenen wij het recht je in vrijheid te begeven. Het recht is voor iedereen gelijk. Niemand kan je iets bevelen, maar recht stopt waar het de ander raakt. Dan ontstaat de plicht voor de ander te zorgen. Dat is de vrijheid waar ik in geloof. Dank jullie wel. Dankjewel. Thijs, super. Alright. Dan